Waar gaat het over? We gaan het hebben over blockchain technologie. Ja, daar horen we nooit meer wat van. Nee. Hey, bouwman! Heb je nou een blauwe trui aan vandaag? Ja. Waarom? Mijn groene jas heb ik uitgedaan. Oh. Ja, we kregen klachten dat we er namelijk niet of nauwelijks te zien waren met onze groene jassen en truien. Was ook een beetje saai, maar ja, dat blauw. Ja. Mm. Nou, hebben we alle twee. De achtergrond is wel prachtig. Ja, nee, maar dat had natuurlijk wel een functie, want zeg maar onder de radar, het is er wel, maar je ziet het niet. Dus wij waren er wel, we zijn er wel, maar je zag ons. Ja. Dus dat had ook een thematische zeg maar insteek voor blogje nummer 4. Ja. Van onder de radar. Ja, waar gaat het over? We gaan het hebben over blockchain technologie. Ja, daar horen we nooit meer wat van. Nee. In 2015 hebben we daar ooit inspirerende dialogen over georganiseerd als Fountainheads. Is de hype voorbij? Nou ja, dat denken heel veel mensen, maar dat is natuurlijk niet zo. Hè? Dus wat ik zeg, 8 jaar geleden hadden wij zo'n inspirerende dialoog. Toen zijn we gaan pielen, klooien, experimenteren met een wallet. Want ja, crypto was een toepassing op blockchain technologie bijvoorbeeld. Ja. Hè? En toen hebben we ook mensen uitgedaagd om een bitcoin te kopen voor €385 toen. Ja, zo ongeveer. En nou, toen is er van alles gebeurd. Er zijn ook heel veel dingen fout gegaan. Mensen zijn hun codes kwijtgeraakt. Harddisk op de founders belt, noem het allemaal op. En dat is tegenwoordig allemaal veel makkelijker, want er is iets bijgekomen. Laten we dat blockchain eens even beetpakken. Hè? Er gebeurt heel veel in de logistiek, maar ook in de financiële wereld. En daar is... Ja, en voornamelijk omdat dat van de week losgebarsten is. Hè? Je hebt een financiële vermogensbeheerder. Dat is BlackRock. Ja. En wat doet BlackRock? Die heeft 10 biljoen... 10 biljoen dollar. Ja, aan Activa onderbeheer. Serieus geld, hè? Dus dat is een grote. Ja. En die wilde nooit iets van deze digitalisering. Nee, want blockchain en bitcoin, dat was natuurlijk, dat waren witwasmachines voor criminelen en allerlei duistere praktijken. En nu opeens zit er een vermogensbeheerder met een beheerd vermogen van meer dan... Ja, wel de grootste. En die zegt eigenlijk, het tokeniseren van de financiële wereld, dat is wat er aan de hand is de komende jaren. En daar zetten wij volledig op in. Ja, hebben ze wel natuurlijk even wat makkelijker gemaakt hè, voor de gebruiker. Dat je niet je crypto kwijt kan raken, zeg maar. Omdat je je codes kwijtraakt. Want zij hebben dus ETF's geïntroduceerd. Tenminste, ze doen het met ETF's. Want ETF's bestaan natuurlijk al heel lang. Sinds 1993. Ja. En dat is natuurlijk een modern woord voor een mandje aandelen. Hè? Als je als beginnend belegger aan de gang gaat, dan ga je niet in één bedrijf zitten, maar dan doe je een mandje en een spreidje. Of je gaat een index volgen, of je doet alleen grondstoffen, of alleen dit, of alleen dat. Dan kun je tegenwoordig dus ook met blockchain, bitcoins, zeg maar. Ja, dus wat hebben zij gedaan? Die visie die ze hebben, of tokeniseren van de financiële wereld, hebben ze in tweeën gedeeld. En eerst moest, zeg maar, de AFM van de Verenigde Staten, de SEC, die heeft toestemming gegeven aan een aantal bedrijven om met een Bitcoin ETF te komen. Dan noemen ze dat spot Bitcoin. Ja, dus dan wil je geen mandje, dan beleg je dus alleen maar via een ETF in één asset. En dat is dan de Bitcoin. Want wat de meesten niet weten, institutionele beleggers mochten niet eens. Het was verboden om crypto's aan te bieden aan hun klanten. En nu is het dus wel mogelijk gemaakt. En het is 6 weken aan de gang. Ze hebben 266.000 bitcoins gekocht. Zoveel al? Ja, voor zo'n 6,3 miljard. Serieus geld. Maar ze hebben vorige week ook de volgende fase alvast aangekondigd. En wat is dat? En dat is de RWA's, de Real World Assets. En dat is een enorme beweging in de cryptowereld. Maar wat BlackRock gedaan heeft, is $100 miljoen. Daar hebben ze USDC's voor gekocht. Dat is zeg maar de stablecoin, de dollar. Dus digitale dollar. Hij is ook gekoppeld aan de dollar. Ja. En zij maken daar nu een fonds van. En ik vind het een hele mond vol, dus hoe het BlackRock USD Institutional Digital Liquidity Fund. Yeah. Wow, die is eruit, ja. Nou, en wat ze daarmee doen, is zij kopen dus de assets in de echte wereld, die in ETF zitten, maar die koppelen ze dus aan digital tokens.
in de digitale wereld. Want die, nou, die Fink die zegt, de totale financiële wereld gaat op de moderne digitale wereld draaien, maar niet op privé blockchains. Nee, dus in het verleden had je natuurlijk dat al die institutionele beleggers en financiële instellingen, die maken hun eigen omgevingen, zeg maar software, ja. Om zeg maar alles te doen wat zij met transactieverkeer zeg maar deden. En nu blijkt dus dat zeg maar die open source beweging, die wordt beter beschouwd, hè, als ja. Beter, of ze kunnen het gewoon zelf niet. Hij wordt dus ook als veilig beschouwd, hè, want als jij ja, als BlackRock zeg maar je klanten dit via ETF's aanbiedt en het zou iets fout mee gaan, ja, dan heb je natuurlijk wel iets uit te leggen. Ja. Dus de innovatiesnelheid is hoger, veiliger, toegestaan ja. Door de overheden. Het is transparant, ja. Volledig. Dus zij gaan op de Ethereum blockchain verder ontwikkelen. Doen ze samen met Coinbase en een aantal beveiligingsbedrijven die de tokenisatie van dit soort real world assets voor elkaar kunnen bouwen. Ja. Maar dat is een korte uitleg wat er aan de hand is. Maar waar het uiteindelijk om gaat, is dat we met elkaar naar die digitale economische wereld zullen gaan. Ja, want kijk even, het is natuurlijk een andere insteek, maar ook de centrale banken zijn bezig om bijvoorbeeld een digitale euro of een digitale dollar te gaan introduceren. Dus ja, er wordt vanuit de conspiracy wereld wel eens gezegd van, ja nee, maar dat betekent dat elke transactie te volgen is en dat je niet meer zoals met fiat geld anoniem transacties kunt doen. Ja, dat zal allemaal wel. Weet je, en dat is misschien wel de echte essentie ook van dit vlogje. 8 jaar geleden werden mensen die het hierover hadden als gekkies en wappies. Ja, dat was een hype. Blockchain is een oplossing voor bijna niks. Ja. En dat soort dingen. Ja, we zijn nu 8 jaar verder. Dus het gaat wel een bepaalde periode over. Maar nu zie je dat gewoon institutionele partijen, hè, die altijd het vertrouwen van klanten hebben gehad, van beleggers, dat die nu in die wereld gewoon op een reguliere, legale manier transacties mogen aanbieden en met dit spul aan de gang kunnen. En de vraag is nu, hè, als je er nog steeds denkt dat dit onder je radar is, doe er dan eens even 8 jaar bij op. En wat is het dan de komende 8 jaar, gaat er allemaal gebeuren? En hoe zit die wereld in die financiële wereld? En dan hebben we het alleen nog maar over blockchain in de financiële wereld gehad, want in de logistieke wereld Het is wel interessant, want een Nederlands bedrijf, initiatief van Koopman, maar daar gaan we de volgende keer over hebben, hoe die de totale wereld van automotive in de blockchain aan het zetten is. Hè? Dus je ziet nu na die 8 jaar allerlei projecten tot stand komen die een enorme impact hebben op hoe de wereld gaat draaien in dus de digitale wereld. 8 jaar geleden onder de radar, wel aangetipt en je had het dus kunnen weten. En nu 8 jaar verder zie je dat het gewoon in de real world aan de gang is. Hoe ziet het er over 8 jaar uit? Geen idee! Maar dit was wel weer een leuke onder de radar. Ja, dus, mazzel! Bravo, cross here and right, go to ground after that. Southwest 10-10. Respond 3, Yankee, disregard, remain with frequency. Disregard, remain with you.